En als je niet gaat op de lijn, iets goed. Oké. Dat is het op de lijn. Ja. Ja, de rechter is inderdaad beter om te draaien. Yes. Wat we nu gaan doen is nog meer pas leggen. Ik gebruik daar een waterpas voor op die referentielijn, want dat is de lijn die we eigenlijk recht willen krijgen. Zeg maar. Dus nu nog eens al. Maar als ik hem al pas heb en dan doen we al twee eventueel de is. Voilà, hij ligt pas op. Hetzelfde erbij. Voilà. Ja. Mag nog serieus. Zeg mag nog? Nog? Is dat ongeveer goed? Ja. Dan moet er daar ook nog een vis bij. Nog wat? Laatste. Ja. Is het veel? Nee, het is perfect. Ja, goed. Ga een klein beetje terug. Nog wat. Ja, dat ziet er goed uit. Diagonaal. Nog eens. Je moet toch in de buurt zijn. Ik heb 49. 3 zelfs. 48, ja, die afstanden van die lijnen, hetzelfde. Dat is één zaagslede minder, dat is wel serieus te lang.